En we starten onze wijnfietsroute door het Maasland in het Witte Stadje bij Wijngoed Torren. Hoe lang bestaat Wijngoed Torren al? Eigenlijk dit jaar, wat de eerste aanplant betreft, 20 jaar. 20 jaar toch al? Toch alweer, ja. En Maar de eerste wijn kwam in 2004, dus dan duurt het nog even. Maar de eerste stok hebben we inderdaad in 2001 aangeplant. We vinden in Noord-Limburg, Midden-Limburg nog niet heel erg veel wijnbedrijven. Maar volgens mij is de grond eigenlijk wel prima voor wijnbouw, toch? Absoluut, we hebben hier de BOB Maasvallei Limburg. En die heeft twee heel belangrijke kenmerken. Dat is de grond. We hebben grind in de grond, daarom zijn hier ook allemaal die grindplassen. En het is het droogste gebied van Nederland. En dat blijkt dit jaar ook weer. En dat is erg gunstig voor wijnbouw, want druiven houden niet van veel vocht boven de grond. Die halen het zichzelf het water uit de grond. Zeker omdat die grind in de grond zit, hebben ze altijd een goede waterhuishouding. Maar boven de grond hebben druiven het graag droog en dat is hier het geval. Wat doet dat met de ontwikkeling en de smaak van de druif? Want die grind heeft natuurlijk bepaalde invloed. Ja, dat geeft veel mineraliteit en die droogte maakt dat druiven, met name ook rode wijnsoorten, dat die moeten vechten eigenlijk voor hun bestaan. En dat geeft ook altijd betere wijnen, complexere wijnen. Heeft u bewust gekozen voor de klassieke rassen? Ja, heel bewust. Ja. We vinden dat hele mooie wijnrassen, dus met name met de nadruk op wijn, die hebben hun kwaliteit bewezen in andere wijngebieden en geven hier weer een extra dimensie eigenlijk aan die rassen. Ja. En die wijnen die hier gemaakt worden, die zijn te koop in het centrum van Torren, toch? Ja, we hebben de wijnmakerij ligt in het centrum van Torren. Daar hebben we ook een wijnwinkel, een wijnproeverij. En ja, dat is heel populair, dat is ook heel erg gegroeid zeg maar, de laatste jaren. En ja, dat is wel een leuk uitje, absoluut. Ja. En onze tweede stop vandaag is Wijngoed Deelgaardenberg in Mariahoop. Nou, we hebben de eerste 6 rijen, ja, die staan er dus nou niet meer. Die hebben we in 2005 in Maasbracht gepoot. En toen moest de gemeente de grond hebben. Die hebben we dus uitgestoken. En echte mansgaten. En hier mansgaten weer gemaakt. En hebben we er weer erin gezet. En ze zijn allemaal weer aangegaan. Dus je pakt ze helemaal op en je zet ze dan Ja, maar wel natuurlijk nadat ze gesnoeid waren. Hè? Dus dan ook in de wintertijd, zodat je niet... nee, we hebben ze gewoon helemaal verhuisd. Ja. Inmiddels staat hier een half hectare, maar in totaal hebben jullie iets meer grond, toch? Ja, dit is dan een halve. In Montfort zijn 800 stokken. Dan hebben we in Sint-Odiliënberg. En dat is nog samen met die van het Montfort ook ongeveer een half hectare. Dus samen zijn dat dan 1 hectare. Wij zijn dan degene die de wijn goed in orde houden en ook de wijn maken en daar dus ook de wijn verkopen. En heeft u dan een bepaald druivenras voor ogen dat daar komt te staan? Er staan nu 14 rassen. Oké. Een ramp. Maar wij weten dus in ieder geval al dat de Solaris die daar staat blijft staan. Daar staat een Souvenir Gris. Daar hebben we nou onder de stille wijn van staan. Daar gaan we nou onze eerste champagne van maken dit jaar. De Johanniter blijft staan. En waarschijnlijk blijft daar de Regent en de Cabernet Colognes staan. Onze derde en tevens laatste stop op deze wijnfietsroute is Wijndomein Aldenijk. Karel, we staan hier bij de Maas, een van uw wijngaarden. Een bijzondere locatie, want de Maas is een belangrijk onderdeel van uw bedrijf, toch? Absoluut. Zonder de Maas had ik geen bestaansreden als wijnbouwer, zeg maar. Dus nee, de Maas is de rode draad, is ook de levensader in de beide Limburgen. Nee, wij vinden dat... hier hebben we een hectare Chardonnay geplant, echt op de oever van de Maas. En hier is de kiezel nooit uitgehaald. Dus die kiezel, afgezet door de Maas, dat is het belangrijkste, want dat geeft eigenlijk een beetje de smaak aan deze wijn. Dat bijzondere terroir, dat heeft u niet alleen, u deelt dat met een collega in Nederland. Ja, klopt. U heeft dan ook
bent onderdeel van een van de enige grensoverschrijdende BOB's ter wereld. Ter wereld, ja, on the planet. Ja. Wat betekent dat precies, een BOB? Het is eigenlijk een herkomstgebied, een beschermd herkomstgebied. Het is eigenlijk een kwaliteitslabel, zo kan je het een beetje benoemen. En samen met Harry Vorselen van Wijngoed Thorn zijn we jaren bezig geweest om echt dat gebiedje van, laten we zeggen, net boven Maastricht bij Lanaken tot Roermond, aan twee kanten van de Maas, want een terroirgrens eindigt niet aan een landsgrens. Dat was ook het idee achter het hele verhaal van de BOB. Dus we hebben daar jaren voor zitten ijveren en Europa is helemaal meegegaan. En nu zijn we inderdaad het eerste grensoverschrijdende kwaliteitsgebied van wijnbouw in de hele wereld ook nog. En die kwaliteit kunnen de mensen tegenwoordig ook bij jullie op locatie zelf komen proeven? Ja, inderdaad. Heel veel mensen komen een weekendje met de fiets naar de Maasvallei afgezakt. En dit is trouwens hier route 25. En dan ga je fietsen lekker langs de Maas, de oude grindgroeven, heel veel water hier. De Chardonnay uiteraard. Een beetje verder staan de Pinot Gris en de Pinot Noirs. Iedereen kijkt natuurlijk naar die mooie Maas. Maar je zou eigenlijk naar de andere kant moeten kijken. Maar het is gewoon een heel leuk gebied om hier wijn te mogen maken. Ik vind het nog altijd een voorrecht. Dat was hem weer. Bedankt voor het kijken en geniet ervan.